In dit filmpje toon ik je hoe je foutenbalken kan toevoegen aan een bepaalde grafiek. En ik selecteer de grafiek van de weerstandsmeting en klik op foutenbalken. En ik kan kiezen bij mijn opties tussen een standaardfout, percentage, standaarddeviatie enzovoort. Dus je ziet dat er andere foutenbalken worden weergegeven. Een standaardfout is bijvoorbeeld dat plus of min de vaste waarde een bepaald getal wordt bijgeteld. Dus ik heb een meting gedaan en plus of min een bepaalde waarde wordt erbij geteld. Dat is mijn marge, een standaardfout, bijvoorbeeld. Maar hier kan je dus mee spelen, afhankelijk van de opgave. Kies je dus bijvoorbeeld in mijn geval de standaardfout. En dan het tweede wat gevraagd wordt, is dat je bijvoorbeeld alleen maar de y-foutenbalken weer heeft. Dus dit zijn de y-foutenbalken en de x-foutenbalken zijn deze waarden. Dus ik zie duidelijk bij de y-waarden deze waarde, de werkelijke waarde, dit is een gemeten waarde, maar de werkelijke waarde ligt tussen dit punt en tussen dit punt. Dus ik heb een marge. Hetzelfde geldt voor de x-waarden, dus de y-waarden en de x-waarden. En ik wil bijvoorbeeld mijn x-waarden deleten, dan selecteer ik mijn x-waarden. Dus heel duidelijk de x-waarden selecteren. En dan druk ik nu op delete en dan zie ik dat alleen maar mijn y-foutenbalken overblijven. Hetzelfde kan ik ook doen met de y-foutenbalken deleten en de x-foutenbalken laten staan.